Op 5 mei is Noorderwien wel aanwezig op het Bevrijdingsfestival. Dit keer als tweede hoofdpodium. En wij zitten op een prachtige locatie en wij gaan de hele dag Wartrock acts programmeren. Er zijn acts die weer bij elkaar komen en er zijn bekende acts die spelen zullen, dus het wordt een en al Wartrock reunie. 30 jaar geleden, 1988, ben we begonnen met dit festival. Met 2 maten van mij, ik ga hier gewoon de namen nog te betekenen trouwens. We zijn met z'n allen zitten hier en we wonen eigenlijk een mooi festival in de Woorden. En daar is een prachtig mooie eerste editie uitgekomen. En zo'n titel is het wel een begrip worden. We hadden heel vaak gehoord. En wij vonden het nog wel eens tijd waard om 30 jaar inderdaad het Wartrock gevoel maar weer eens op te herinneren. Maar dan de unieke sfeer van het festival. Het werkt letterlijk tussen de kei in. We krijgen boeten het dorp altijd. En het wie eigenlijk helemaal gebaseerd op vreunskip. Zo ben ik u het zeggen. Wij zijn met een heel iets comité begonnen. Wij vragen nu zijn vreun om vrijwilliger te wezen. Die vragen hun vreun weg, die weer hun vreun. En zo waaien dat eigenlijk helemaal uit. Mijn meester die uit heel Nederland kwam om mij te helpen om dat festival te organiseren. Later hadden we er nog een laag bij die en dat zijn al die vrijwilligers van sportverenigingen die mij helpen. Dus benam de sfeer en het idee erachter weer absoluut uniek. Nog altijd trouwens. Ik ben eigenlijk sinds na de eerste editie dat de recensies in de krant al loven weer en de namen heel pakken weer, dus het is eigenlijk voor wel een begrip. De echte namen, het echte Wartrock idee landelijk, maar ik internationaal kwam, doet Wartrock de metal programmering krijgen. We hele grote acts zien, zoals Sepultura, Iron Maiden, Slayer is een aantal keer in West. Dus met de metal programmering is het echt verhoord van worden. Het begrip weer er al in hier. Dus het is ook altijd heel persoonlijk, want voor mij het beste hier weer is 1988 het eerste hier. Alles weer frankenvrij, alles koer. Weer een heel soort dingen vergeten, een heel soort fouten maken in de organisatie. Maar wie wordt hier het elke hier van 200% gewoon van de lolste hier. En dat weer wordt mijn mooiste hier. Het hoogtepunt weer natuurlijk Iron Maiden. Gigantische show, grote trailers backstage, uitverkocht hoes. Alles kwam toen eigenlijk alles bij elkaar. Dus Iron Maiden het hoogtepunt en het mooiste hier weer het eerste hier. Er is een festival met zo'n unieke sfeer als Wartrock en dat komt weer om in 2018 en dat in Leeuwarden. Ik zie jullie dan.